De chaos op Schiphol houdt aan. Reizigers moeten rekening houden met eindeloze rijen, geannuleerde vluchten en vakanties die mogelijk in het water vallen. Drama. Hoewel, natuurlijk is het vervelend, maar het echte drama is eerder dit. Klimaatverandering. We hebben te maken met overstromingen, hitte, orkanen, een stijgende zeespiegel en mislukte oogsten. Mensen zijn op de vlucht voor water en staan in de rij voor eten. Deze problemen ontstaan door, het is bekend, het broeikaseffect. En om dat broeikaseffect tegen te gaan, moeten we minder CO2 gaan uitstoten. En dit kan op heel veel manieren. De industrie bijvoorbeeld, zoals Tata Steel, moet schoner. En datzelfde geldt voor de veehouderij. En je kunt zelf ook je steentje bijdragen door bijvoorbeeld minder te gaan vliegen. Want vliegtuigen verbranden kerosine en stoten daardoor CO2 uit. Milieu Centraal berekenen het als volgt. Als je met z'n vieren 2 weken op vakantie gaat naar Bali met het vliegtuig, dan stoot je zo'n 13.400 kilo CO2 uit. Eenzelfde soort vakantie, maar dan naar de Canarische eilanden, 4700 kilo CO2. En dat is ongeveer een derde van je Bali-reis. En met z'n viertjes met de auto en tent naar Zuid-Frankrijk is een uitstoot van 630 kilo CO2. 5% van de uitstoot van die vliegreis naar Bali. Minder vliegen helpt dus echt. En dat gebeurde ook even tijdens de coronacrisis. Dat is die dip die je daar zo ziet. Maar de lockdowns waren nog niet voorbij of we stapten weer allemaal massaal in dat vliegtuig. Toch gaat de kritiek op dit moment niet over dat we te veel vliegen, maar over dat we niet meer kunnen vliegen. Omdat Schiphol al die reizigers niet aan kan. De problemen op Schiphol worden grotendeels veroorzaakt door het tekort aan personeel. Zoals de bagageafhandelaars. En natuurlijk doet Schiphol er vervolgens alles aan om nieuwe medewerkers te vinden. Schiphol vist daarmee in een vijver waar meer sectoren hun hengeltjes hebben uitgegooid. Zoals de zorg, de bouw, het onderwijs en bedrijven die zich bezighouden met de energietransitie. Dit zijn bedrijven die helpen bij de overstap van fossiele energie naar hernieuwbare energie. En die energietransitie komt nu in gevaar omdat er te weinig mensen zijn. Bijvoorbeeld mensen die zonnepanelen kunnen monteren en huizen kunnen isoleren of een energieinstallatie kunnen onderhouden. Dat bleek onlangs uit een rapport van de Sociaal-Economische Raad. Kortom, als we nou gezamenlijk minder vliegen, dan helpen we eigenlijk het klimaat op 2 manieren. We dragen bij aan een lagere CO2-uitstoot. En werkzoekenden worden niet opgeslokt door het grote Schiphol, waardoor ze misschien wel huizen gaan isoleren of zonnepanelen kunnen installeren. Vond je dit een interessante video? Bekijk dan meer video's in onze app en op onze website rtlz.nl.